Stef Eckel, De Woonboot. Het wordt een mega-hit. Ja, laten we het hopen. Hè? Ja, het is waanzinnig wat voor reacties als we er op dit moment op krijgen. En het is nou net uit op single. En het gaat fantastisch. Dus ja, ik ben er heel blij mee. Ja. Nou ken ik hem nog uit een heel grijs verleden, gezongen door Anneke Dauma. Toen heette het liedje Het Woonskip. Is het Amsterdams? Is het Fries? Wat is het voor liedje? Ja, nou, ik heb verschillende verhalen gehoord. Ik weet het zelf niet, maar wat ik me heb laten vertellen is het een liedje uit 1969. En een oud Amsterdams liedje. En ik heb dat ooit eens een keer ergens voorbij horen komen. En ik heb dat liedje opgestuurd gekregen door iemand, omdat ik het een leuk nummer vond voor op het album. En op het moment dat wij ermee bezig waren, kwam Marianne Weber uit met haar album Hartje van Goud. En daar stond hij ook op in de versie van Een Droomhuis. En toen heb ik eigenlijk ook gezegd van dat wil ik niet, laat maar zitten. Ik doe er tenminste op dit moment niks meer mee. Maar het duurde eigenlijk nog zo lang voordat het album klaar was. En op het laatste moment kwam er nog 1 liedje tekort. Ach, we zetten hem er toch maar op. En de reacties zijn gewoon waanzinnig. En we hebben eigenlijk de tekst zoals hij toen was in 1969. Maar met een heel nieuw eigentijds arrangement. Gewoon lekker gezellig. En de reacties zijn fantastisch. En nu is het zover. We hebben hem op single en een remix ervan gemaakt. En we zullen het allemaal wel zien wat Schip Strand. Dus super. Oké, we zijn we daaruit. Het blijkt dus oorspronkelijk een Amsterdams liedje te zijn. Maar hoe is het dan nooit in Friesland terechtgekomen? Is jou dat verhaal bekend? Nou ja, het is bij mij ook maar van horen zeggen. Want je komt ineens allerlei verhalen tegen van mensen. En wat ik gehoord heb is het liedje ooit vertaald in het Fries door Anneke Dauma. En dat is eigenlijk een beetje opgepakt bij Cambuur Leeuwarden. En dat was Het Woonskip. En ik kan me nog heel goed herinneren toen ik het liedje net uit had op het album. Toen had ik een optreden in Franeker in Friesland. En ik begon daar het liedje te zingen. Ja jongens, een liedje van mijn nieuwe album. En ineens de hele zaal zong Het Woonskip. En ik wist helemaal niet eens wat er gebeurde. Dus dan doe je de microfoon zo en iedereen die kende het. En dat effect heb ik nou gelukkig met De Woonboot. En ik zeg heel veel plezier erin hebben. Dat is het belangrijkste natuurlijk. Dus. Kondig hem even aan als je wil. Dames en heren, hier komt mijn nieuwe clip De Woonboot.